Goedemorgen. Goedemorgen. Het is nu 1:30. Half twee. We zijn eindelijk gedoucht. En we hebben de jas maar aangedaan. Het scheelt een jas. Het is hier nu 15 graden. Oké, nee, ik lieg. 15,2. Het is koud. Nou, koud. Het is gewoon fris. Het is gewoon herfst. Gisteren zaten we nog met 22, 23 graden. En nu? Dat is, over herfst gesproken. Als je dit zo ziet, dan zou je toch zweren dat de herfst begonnen is. We zijn even het bakkertje geweest vanochtend. We waren 8:30 wakker. Nou, iedereen was een beetje op laat wakker. Hè? Iedereen moest een beetje op gang komen. Dus er komen weer mensen aan. We gaan even een rondje lopen. Morgen zitten we in Nederland. Limburg ergens, geloof ik, toch? Ja, Helden. Helden. En daarna, de bekende klassieker. Nog een paar dagen Midas. Even de was draaien. En dan is je weer spik en span als we net alles... Nou, spik en span, ik zeg het helemaal verkeerd. Dan is eigenlijk alles weer gewassen. Dan heb je thuis ook niet zoveel. We gaan nu eens even kijken. Een stukje lopen. Ik heb de fietsen er niet uitgehaald, want... druppelen met gezicht. Weer gelijk gewassen? Ja, gelijk gewassen weer. Het is hier gewoon nog nat en het is maar 1 kilometer verder op die uitzichtpunt. Dus ik zeg, dan lopen we even een stukje. Is goed voor de lijn. Want ja, er zat hier ook een bakker. En laat die bakker nou toch weer lekkere dingen hebben. Ja. Ja, alweer. Nou, je merkt wel dat je in België zit. De croissant is niet meer de croissant. Nee, hij is anders dan in Frankrijk. Dat was even wegspoelen, het croissant. Of hij lag er al een dag of drie. We moeten zo meteen rechtsaf. Rechtsaf, oké. Maar we gaan jullie weer meenemen, mensen. En ik moet zeggen wel, ik krijg even een lam arm. Wacht even. We wisselen even van plek. Zo, andere arm. Zo, waar ben je? Daar. Hier. De plek is fantastisch, deze camperplek. Ook van Camping Car Parks. En ik moet het echt toegeven nu. Dit is echt een fantastische plek, absoluut. Moet je eens een zwaaitje geven? Kan je zo door? Ja, ik zou het net al gezien. Oh ja. Ja. Nou, dit is de ingang dan. Waar die auto staat, daar is dus de campingcarparks. Nou, de plaatselijke bevolking die mag ook graag vuilnis weggooien in die bakken. Dus de prijs zal wel weer omhoog gaan straks. Want dat hebben ze heel snel door, die mensen. Maar dat gebeurt overal hoor, dat gebeurt in Den Helder ook waar ik werk. Dan zie je opeens halve pakken laminaat naast de vuilbakken liggen. Maar het is hier echt voor een van de campingcarparks een van de beste plekken. Echt, absoluut. Behalve vannacht, want toen hadden we zoveel onweer dat zelfs de stroom uitviel. Zo, dat ging geen flinke keer. Ik zeg, wat gebeurt hier? Dus ik hoorde een paar klappen en nou, ik hoorde op een gegeven moment de koelkast tikken. Oh, die stond op gas. De wekker was uitgevallen. Nou, dan weten wij genoeg. De stroom eraf. Nou, 3 kwartier geduurd. Dan ging de stroom er weer op. Dus, maar goed, wij gaan even verder lopen. Anders blijven we ouwehoeren. En waar moeten we helemaal naar beneden? Naar rechts, zegt hij. Dus, naar rechts, oké. Nee, maar dat de goede kant op is. Waar gaan we heen nu dan eigenlijk? Want... Ah, naar die brug. Die brug. Wacht even voor. Daar zit nou niet goed. Even wachten. Ja. Nee, we gaan wel goed. Ja. Navigeren is niet altijd het sterke punt van je land. Hij staat zo raar op mijn scherm, kijk. Hij staat raar op je scherm. Hier, dan denk je toch dat je de andere kant op moet? Ja, maar misschien moet je centreren. Nou, dat heb ik zou ook zeggen dat ik de andere kant op moet. Ja, hoor. Even kijken, starten. Ja. Kijk, die paar van die gaten, of nee, bokken, wat is het? Als ik zo doe, gaat het... Gaan we de andere kant op? Oké, gaan we even kijken hoor. Ja, nee, ik volg wel joh. Nee. Nou jongens, ik ga even ingrijpen, even mijn navigatieskills. Ik zeg die kant. Als ik die kant op ga, gaan we praten die kant op. Dan gaan we toch de vanaf. Wordt vervolgd, mensen. Nou, ik hoor net dat we toch de goede kant op gaan. Hij staat gelijk, hij staat spiegelbeeld. Hij staat spiegelbeeld, oké. Als we maar blij in bestemming komen. Precies. Ik heb trouwens nog wel even gedroomd vanochtend, hier dan. Maar dat moest even via Keulen en Aken. Ik weet niet meer welke vlogger dat was, Tem on Tour of zo. Die had zijn drone in beslag genomen. Nou, wij kennen Hans en Roman heel goed van ons Dolfin. Die hebben al een paar keer gewaarschuwd van jongens. Erik, kijk uit. België is gewoon streng. Je moet het aanvragen. En, jullie weten, ik ben altijd een tikje eigenwijs. Maar hier dorst ik het toch niet aan. Straks ben ik mijn drone kwijt. Dus,
Hans heeft me vanochtend even goed geholpen met het invullen, want ik kwam er echt niet meer uit. Het lijkt wel een wiskundetoets. Ik moest alles invullen natuurlijk. Maar je moet dus aangeven op je plattegrond waar je wil vliegen, in welk cirkeltje. En ik had een veel te groot aangegeven. Ik denk, doe even een heel stuk zo. Hè. Dat, not approved. Ah, ik zeg dus, klein stukje. Ja, dan krijg ik netjes een berichtje. Ah, goed gekeurd. Nou, vliegen met die handel 12 uur de lucht in. Half 1 weer, of half 1 weer naar beneden. En dat ging hartstikke goed. Dus Hans, toppie van ons dolfijn. Nou, dat ziet er toch leuk uit zo. Nou, dan kan je nog zien hoeveel water er gevallen is. En, hè? Het is nog steeds vochtig, daarboven. Maar, We zien hoeveel mist er daar langskomt. Ja. Nou, dat zijn we er niet overheen gekomen. Over deze brug? Ja. Jawel. Nou, over deze wel, waar we nu staan. Ja, nu, maar die andere bedoel ik. Nee, dat denk ik niet. Nee. Wel leuk, wel een mooie omgeving hier. Hè? Ja. Camping hier erbij. Nou, die andere kant nog even laten zien. Zo. Ik zal even oversteken, mensen, voor jullie. Het is toch vredig zo, hè? Toch prachtig. Ik snap best dat het een favoriete vakantie op plaats is. Maar Luxemburg vind ik mooier. Nee, dat is wel iets bijzonders hoor. Zo'n Airstream is het, geloof ik toch? Maar ik heb liever dat bestelbusje dan. Die Volkswagenbusje. Dat zal dit wegen. Nou, we zijn even op de camping gelopen, mensen. Even kijken hoe het dan was. Het is een retro camping. Nou, dat klopt wel. Er staat alleen maar oude meuk. Heel veel seizoensplekken. Wat een grote brug. Ja, echt groot. Er zal veel metselwerk in zitten. Zo. Dan mag je ook niet klagen. Als je dit omtrekje hebt. Mooi huisje. Dat wou ik zeggen. Ik heb het niet. Wat leuk van die... Hoe heet die dingen? Berggeiten? Ik weet niet hoe ze heten. Nou, hier staat zo'n ding. Zal ik eens even kijken? Wil jij eens even kijken hoe zo'n beest heet? Wel leuk gedaan. Ja, die hebben een tijd van hun leven natuurlijk hier. Wat leuk. Nou, we zijn even bij de burcht aangekomen. Ruïne. Ja. Het was even een flinke klim. Oh, dit... Ze houden niet van de warmte. Nee, maar dat houden wij er ook niet van. Het zijn schapen van het kasteel. Oh, schapen van het kasteel. En schapen van Soa. Soa? Soai. Oh, ik wil zeggen, dat klinkt wel heel apart. Grappig. Oh ja. Nou, het allerhoogste puntje van de ruïne. Moet je wel krijgen, mensen. Ja, het wordt nou slechter, het wordt natter. We gaan zo terug naar de camping. Of camper bedoel ik. Maar ik laat jullie even genieten van dit uitzicht. Zo prachtig. Nou, zoals jullie zien, er is ook niet veel meer van over. Nou, dat is echt het binnenplein, ja. Je moet er maar een beetje zelf een fantasie over hebben hoe het allemaal gelopen heb. Dus. Nou, we gaan even het hellekie eraf. Het is een stijl hellekie. Echt een kuitenbijter. Nou, je kunt misschien op de film niet heel goed zien wat het verschil is. Maar daar waar die witte auto staat, daar moeten we naartoe. Ik lees dus net hier op dat lijstje. Hier al. Het is zo'n parcours. Die kun je hardlopen. En er wordt uitgelegd hoe je moet lopen. Dus zo'n constante mogelijke snelheid. En om je spierenontwikkeling te hebben. En dat is die twee plateaus. Dit is de makkelijke en dan die andere is de grootste eigenlijk. En die moet je gewoon volhouden.
En mag je in etappes doen of in zijn geheel. En dan gewoon eigenlijk 4 keer per week even doen. Nou, ik wou het doen. Ik stond helemaal klaar in mijn trainingspakkie. Ja, morgen ga ik weer weg. En nu? Nou, je merkt dat het bij ons gewoon echt vlak is. Dat die kant op denk ik. Ja, ik denk het ook. Bij ons is het gewoon vlak. En dan merk je gewoon dat je dit totaal niet gewend bent, die heuvels. Ik denk als je hier een paar per weken zit, dat je het ook niet meer door hebt. Nou, daar is de camping al. Of de camperplek. Er is nog niet veel bijgekomen, zie ik. Nou, komt vanmiddag wel weer. Nou, hier zien jullie even de voorkant van de camperplek. Echt wat ik net al zei, het is echt een van de schoonste plekken die we tegengekomen zijn. Echt het mooiste. Het fietspad loopt ernaast. Het is gewoon een heel tour eigenlijk. Je kan dat helemaal door de bossen fietsen. Het is een heel fietspad hebben ze aangelegd. Van de gemeente uiteraard. En die loopt helemaal door. Gaat zo helemaal die kant op. Ja, daar ergens heen. Maar het ziet er gewoon knapjes uit. Nou, het is echt een van de schoonste. Mensen houden het ook netjes bij. We scheiden afval. Hier heb je een bakken. Daar heb je bakken. Dat, hier de ingang is mooi, maar dat hebben jullie natuurlijk al gezien. Dat, netjes hoor. Zo mensen. Nou, we hebben een wandelingetje gehad. We zitten even lekker te campen. Het wordt nou echt druilerig weer. Het kunnen jullie ook wel even zien, misschien even aan de ramen. Hier, het is grijze grauw. Het is grijze grauw. We hebben de was maar binnen opgehangen, want ja, dat droogt ook niet meer. Dus we hebben even het ventilatortje voor de was. Die hebben we even een draadje gespannen boven het bed. Ja, je moet toch improviseren. Het was 15 graden, hè? Ja, dat was een flinke klimmetje die kant op. Naar beneden ging wel, maar naar boven. Dat, maar... Ja, hebben we toch wel even gedaan. Ja, hebben we toch wel even gedaan op onze leeftijd. Nee hoor, valt wel mee. Maar we zijn het, helemaal niet gewend. Dus, maar goed, we zitten lekker binnen. We doen eventjes een rustig dagje eigenlijk. Gewoon, gewoon lekker chillen. Het is hier zo rustig op deze camperplek. Je ziet af en toe mondjesmaat komt het binnenstroom. Maar, geen hondengeblaf, geen gelal van jongeren. Er is helemaal nee, gewoon zelfs rustig. Zelfs de vogels horen niet. Het was wel net zo dat van de gemeente kwamen ze langs rijden. Om de boel even in de gaten te houden. Nou, vond ik wel netjes. Dat, hey, maar leuk dat jullie er waren. En ja, de vlogjes zijn wat korter geworden. Ja, wij zijn niet zo actief op vakantie, wij zijn gewoon aan het relaxen. En wij zijn niet de type die een hele dagplanning vol, want voor mij heb ik dat al een keer uitgelegd, maar ik kreeg die vraag namelijk weer eens een keer. Wij doen geen dagvulling. Wij zien wel hoe de dag loopt, wij gaan niks plannen. Daar heb ik gewoon een schurftekel aan, dat heb ik me heel lang moeten doen in een vorige relatie. Alles werd tot een minuut en te keurig wat gepland en dat mocht niet veranderen. Verschrikkelijk vind ik dat. Dus... En als Jolanda dat wil, mag voor de eigen mag ze plannen hoor, dat vind ik geen probleem. Nee hoor, ik heb... Maar wij, nee, ik hou, sorry, daar ben ik misschien een hele rare snuiter in, maar wij, als je al van tevoren naar een plek gaat, oh, dan wil ik dat zien, dan wil ik dat zien, dan wil ik dat zien, ik begin er dan niet meer aan. Ik zie wel hoe de dag loopt. Nou, vanochtend liep de dag heel rustig. Echt zo rustig, ja. Dan was het rustig op gang komen. En we konden gewoon niet op gang komen. Nee, we konden niet op gang komen. Ik zeg, dit is 12:30, we moeten nog douchen. Dat waren nog eens de tanden gepoetst om 12:30. Dus ja, wel ontbeten. Dat wel ontbeten. We waren even ongeschoren en ongewassen naar die bakker gelopen. Die zal, ja, wel, die zal wel gedacht hebben. Wat een dus, vetkleppen. Zijn we weer vetkleppen, vette Hollanders. Dus hey, maar mensen, leuk dat jullie er waren. Ik vind het echt leuk dat jullie ons volgen. En duimpjes worden nog steeds gewaardeerd. Dus doei. Doei. Doeg. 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 Doei doei. Oh, iedereen tegen mij. Doei.